It's Onktime. Let's start the show. Beste kijkers, welkom bij Midden-Limburg op zondag met Johan en Carmen. We gaan zo meteen beginnen met twee parels uit Roermond. Fanny en Maud van de Vrouwenraad zijn hier om daar alles over te vertellen. Wat hebben deze dames nu gedaan en wat gaan ze nog allemaal doen? En de dames zijn natuurlijk zelf hier aanwezig en daar zijn we super blij mee. Jessica en Angela. En vervolgens gaan we het podium bieden aan een bekende in dit programma, Ingrid Schouten-Menten, dichteres. En zij gaat ons meenemen na de vastelovend naar het voorjaar. Want alles staat weer te ontluiken en te bloeien. En we hebben er weer zin in. Dit is Midden-Limburg op zondag. Welkom dames. Ja, de parels van Roermond, dat is toch wel iets bijzonders om zo genoemd te worden, of niet? Ja, zeker. Ja? Hoe is het jullie bekendgemaakt geworden? Een tijdje geleden zaten we hier in het Roercenter met een pop-up store Ja. bij Fokkit. En ik zat eigenlijk klaar om de eerste hap lunch te nemen en toen stond Maud ineens voor mijn neus. Het is totaal onverwacht. Ja, echt. We wisten echt helemaal nergens vanaf. En kwam het verhaal een beetje naar buiten en ja, eigenlijk helemaal flabbergasted. Ja, want wat doen jullie precies? We zijn Youthswear, we zijn een organisatie. En met onze organisatie doen wij 2 keer per jaar een evenement organiseren voor jongeren tot en met 35 jaar die het financieel niet breed hebben. En op onze evenementen kunnen ze dan gratis spullen uitzoeken. En dat varieert van kleding, verzorgingsproducten, accessoires. De afgelopen edities hebben we ook kappers erbij gehad. Dus die geven ook gratis knipbeurten aan de jongeren. En ook zelfs nagelstylistes hebben we erbij gehad. En hoe lang bestaat het al? Hoeveel jaar is dat ondertussen? We hebben nu eigenlijk 4 volle jaren gedraaid. Dus dat zijn 8 evenementen. En we zijn nu in het 5e jaar bezig eigenlijk. Het gaat wel goed, hè? Want ik zag op Facebook de oktobereditie van vorig jaar, 250 bezoekers. Dat is wel indrukwekkend. Doe je dat met z'n tweeën of met meer mensen? We staan met z'n tweeën, we zijn vooral het hoofd van de organisatie, maar we kunnen natuurlijk niet ons eentje. Dus we hebben heel veel vrijwilligers die ons helpen. Ook vaste mensen die ook elke editie terugkomen om ons te helpen, omdat ze het zo erg waarderen wat we doen. Dus we doen het met een hele groep mensen en heel veel vrijwilligers. Het is natuurlijk heel mooi dat jullie die prijs hebben gewonnen. Nou, nogmaals gefeliciteerd. Ik vroeg me wel één ding af. Ik denk, sinds de afgelopen 25 jaar, je hebt een kledingbank, een voedselbank, Vincentius, je hebt heel veel organisaties. En blijkbaar hebben jullie toch weer een goudader aangeboord. Er is toch behoefte aan. Hoe zien jullie dat zelf? Ik heb zelf bij de kledingbank gelopen. En daar kom je eigenlijk binnen en dan krijg je een lijstje. En dan is het echt, je mag 1 t-shirt, 1 broek. Iemand die zichzelf de kleding niet kan kopen, die heeft ook niet genoeg aan 1 t-shirt of aan 1 broek. En wat daar is niet heel geschikt voor jongeren. De jongeren voelen zich daar niet prettig in. En waarom niet dan? Verkeerde kleur of is het de mode niet? Of maakt dat niet uit? Vooral eigenlijk de mode voor de oudere mensen. Mm-hmm. En mentale gezondheid is toch wel een belangrijk Absoluut. stuk in de wereld op dit moment. En dan is het toch wel heel fijn dat je de kleding kan dragen waar je jezelf ook goed in voelt. En dat kunnen wij dus wel echt bieden. Dus het is meer op jongeren gericht qua stijl en qua materialen en dingen. Want jullie zeggen ook, goed in je kleding, goed in je vel. Klopt. Dus dat is echt een essentieel ding. Ja. Krijgen we dat ook terug van bezoekers? Ja, eigenlijk bij elk evenement vragen we aan het eind wel eens van, goh, wat vonden jullie hiervan? Maar ook zonder te vragen kunnen we eigenlijk aan het gezicht zien van de bezoekers dat ze enorm blij zijn met wat ze hebben uitkiezen. Ze komen binnen en gaan weg met echt een enorme glimlach op hun gezicht, met een volle big shopper. Je kunt wel echt zien dat ze dat heel erg waarderen. Ja. Hoe zijn jullie begonnen met dit initiatief? Je komt vanuit de kledingbank, dus dan is de stap denk ik niet zo groot. Maar dan nog, je moet het wel gaan doen. Ja, dat is eigenlijk een beetje ontstaan vanuit een grap. Jessica en ik die liepen allebei bij een jongerencoach van stichtingwel.com, dezelfde jongerencoach. En wat bedoel je dan liepen dan? Was je stagiair of werd je geholpen? Nee, wij werden zelf ondersteund. Gecoacht, ja. En
onze jongerencoach die kwam naar ons toe van... ja, we hebben een groepje studenten en die moeten voor een schoolopdracht iets doen. Dus die hebben een kledingmarktje opgezet en dan kunnen jullie het gratis uitzoeken. Wat leuk. Ja, alleen wat het dan helaas zo was is... we komen daar binnen en er was echt eigenlijk niks in onze maat. Ja, 1 shirtje, 1 broek. Ja, daar zijn we dan niet mee geholpen. Kijk, het is hartstikke mooi, maar als je echt gaat kijken naar hoe kunnen we iemand helpen, kom je daar nog niet zo snel mee vooruit. En daarop hebben wij eigenlijk een grap gemaakt van, joh, dit kunnen wij ook, maar dit kunnen wij beter. En hoe doe je het dan gestalte geven? Want hoe kom je aan die kleding, aan een maatboog bijvoorbeeld? Ja, wij krijgen echt kleding uit alle hoeken en gaten. Het is echt begonnen met een Facebook-oproep. En daar kwamen een 35-tal zakken met kleding op af. Wij controleren alles. Of het geschikt is? Ja, of dat het geschikt is en welke maat dat het is. En zo sorteren wij het ook. En wij hebben inmiddels zo immens veel dat wij echt gewoon heel strak kijken. Oké, wat staat er op het kaartje? Daar leggen we het ook neer. Of hangen we het ook op? En wij bouwen eigenlijk een mega kledingwinkel op. In echt een mum van tijd. En het komt nu gewoon binnen bedrijven die ons benaderen. Winkels die ons benaderen. Maar ook mensen die ons kennen. Gewoon. Ja, want ik zag op Facebook dat jullie ook bij Vincentius in de kelder mochten gaan shoppen. Tussen aanhalingstekens. Klopt. Ja, dus we worden inderdaad ook benaderd, zoals Angela zegt. Ook door andere organisaties hier in de buurt die ook een aanbod hebben. En dan mogen wij komen kijken van, goh, we vinden het zo mooi wat jullie doen. Misschien hebben jullie dat. Ja, en misschien hebben jullie ook wel wat aan de spullen die wij niet meer nodig hebben. Dus dan mogen wij komen kijken of wij wat vinden voor de jongeren. Ja, om die te helpen. Ik denk ook dat de stap zwaarder is voor jongeren om dat te doen dan naar jullie toe te gaan. Want dit spreekt natuurlijk heel erg aan. En jullie zijn zelf niet zo oud. Ja, daarom. We gaan even naar de overkant. Welkom, dames. Fanny en Maud, jullie hebben deze parels van Roermond gevonden. Hoe kwam die op het netvlies? Ja, de parels van Roermond. Nou ja, de Roermondse Vrouwenraad die heeft natuurlijk ieder jaar bij Internationale Vrouwendag, 8 maart, hebben we een viering en dan reiken we de Mathilde Haanspeld uit en de parel. En dat moet gewoon een groot feest zijn. En dit jaar, we zijn niet alleen maar aan het feesten, we staan ook stil bij kansen en bij rechten en bij gelijkheid. Het thema van dit jaar, hè? Ja, precies. Het thema van dit jaar is niet mijn recht. En als je het dan hebt, we willen die dag eigenlijk samenkomen met vrouwen die het verschil maken. En dat doen we door te luisteren naar Abi Shalgoum. Die komt zijn verhaal vertellen, heeft een boek geschreven over zijn moeder. Heel specifiek. En hij vertelt het verhaal dat haar stem, die zo lang stil moest zijn. Hij wil haar stem en die van vele vrouwen laten horen. Maar dat doen we ook door het uitreiken van de parel. En als je het dan hebt over niet mijn recht, gelijke rechten, gelijke kansen. Als je net het verhaal hebt gehoord over gelijkwaardigheid. En de parel is natuurlijk echt heel specifiek voor jongeren. Hè, om te laten zien van ook een waarderingsprijs van kijk eens wat Normaal wat hebben er jullie is. 1 parel, je doet het sinds 2018. Ja, klopt. En nu hebben we er 2. Konden jullie niet kiezen? Nee, dat gaat niet. Nee, dat gaat je niet. ziet dat gelijk, dat ging niet. Nee, we hebben nog wel gezocht. En nee, dat hoor je ook wel. Ja, dat is dat doe je gelijk. samen. Ja, dus hebben hem ook beide verdiend, absoluut. Ja. Ja, Maud, geldt dat voor jou ook? Hoe sluit je hierbij aan? Ja, terecht wat Fanny zegt. Een waarderingsprijs, een aanmoedigingsprijs. Maar ook een voorbeeldfunctie, denk ik, voor andere jongeren in Roermond. Dat als je, zoals jullie zelf zeggen, zelf de ervaring hebt hoe het ook anders zou kunnen zijn. Om dan de stap te zetten en daar een vervolg aan te geven om voor anderen van betekenis te kunnen zijn. Dus dat is geweldig om te zien dat je dan dat ook de schouders eronder gaat zetten. Is de behoefte groot in Roermond voor dit soort initiatieven? Ik denk dat als je ziet de dames zijn ook heel actief op de socials. Zij zitten natuurlijk heel goed in de groep. Wat jij ook net benoemt van dat die stap is niet zo makkelijk gezet. Maar door de manier waarop jullie het aanpakken, dan krijgen ze natuurlijk wel de doelgroep waar zij het nou echt net op mikken.
En die is helaas groot. Ik stel even naar de andere kant van de tafel. Want ja, kunnen jullie dat beamen? Jullie zijn actief op de socials, dus jullie hebben veel contact met mensen, ook veel volgers waarschijnlijk. Hoe reageren die op die prijs die jullie hebben gekregen? Ja, eigenlijk heel positief. Mensen zijn eigenlijk allemaal van heel erg gefeliciteerd en mooi. En ook de jongere coaches waar wij dus contact mee hebben, nog steeds. Die stonden ook heel even te kijken en vonden het juist heel mooi om te zien waar we eigenlijk in terechtkomen. Maakt het je trots? Ja, zeker. Ik denk dat het wel heel mooi is om te zien hoe we de afgelopen jaren zijn gegroeid van een klein evenement met inderdaad een 35-tal zakken. En ja, misschien nog geen 10 bezoekers naar nu 250 bezoekers het afgelopen evenement. En ontelbaar aantal zakken en dozen vol met kleding. En ook we zijn gegroeid van een kleine zaal in Jongerencentrum de Terp, nu dat we eigenlijk de grote zaal zijn uitgegroeid. Dus ja, dat maakt ons wel denk ik allebei heel trots op wat we hebben neergezet. En hoe vaak organiseren jullie zo'n evenement? 2 keer per jaar. 2 keer per jaar? Ja, dus 1 in april en 1 in oktober. Oké, en mensen die nou interesse hebben, die kijken. En dan kan het zijn in het doneren of in het geven van kleding, of dat ze zelf daar naartoe willen gaan, omdat het voor hun nodig is. Wanneer is het? Waar is het? Nou ja, het volgende evenement staat gepland op 21 en 22 april, als ik het even goed zeg. Mm-hmm. En jullie horen het misschien al, het is niet meer 1 dag. We kunnen de vraag gewoon niet aan op 1 dag. Mm-hmm. We willen heel graag de drukte reguleren, dus zijn we echt uitgegaan nu op 2 dagen evenement. We zijn bezig om de poster weer in orde te maken. We zijn bezig om de ticketlink in orde te maken. Dus houd echt de socials in de gaten en daar gaat alles weer helemaal voorbij komen. Doneren kan ook altijd. Stuur ons even een berichtje. Doe dat via Insta, Facebook of via de e-mail. En dan kijken we wat we kunnen doen. We hebben inlopen, die staan ook op onze socials benoemd. En anders is er ook in de terp zelf, kan er eigenlijk altijd wel iets afgegeven worden. Want op het moment dat je daar onze naam laat vallen, weten ze voor wie het is. Nou, dat is al een goed teken. Je had het over de datum in april. Een andere datum is natuurlijk Internationale Vrouwendag. Dan krijgen jullie de parel echt uitgereikt. Kijk je er al een beetje naar uit? Ja, zeker. Ja. Heb je al een speech bedacht? Nee. Je hebt geen briefje in de binnenzak? Nee, nog niet. We moeten denk ik even samen in elkaar flansen. Misschien komt dat er nog van. Nou, dames, gefeliciteerd. Ja. Geniet ervan. En dik verdiend, zou ik zeggen. Heel erg bedankt. Dankjewel voor jullie komst. Ja, dankjewel. Het voorjaar staat voor de deur. De tijd dat de bloemen ontspringen, dat de mode verandert en dat iedereen weer de zon op de huid voelt en weer zin krijgt in het leven. Wat is er beter om daarmee te beginnen dan met een mooi gedicht van Ingrid Schouten-Minte. Lentekriebels. Februari. Jouw verlangen naar de lente is voelbaar, tussen regen en wind. Alsof je in de strijd van de natuur jouw bevestiging vindt dat het voorjaar niet ver meer is en de wintertijd definitief moet wijken. Soms doe je nog even een stapje terug. En jouw verlangen wordt niet zomaar toegegeven. Je wacht ongeduldig, verbeten, gedreven. Februari. In mijn hart rust vertrouwen in jouw gevecht. Omdat ik weet dat ook mijn vermoeide lichaam binnen enkele weken weer zal kunnen drinken van de pure levensbron als ik mij neervlei en mij overgeef aan de eerste stralen van de prille lentezon. Fantastisch. Hè? Dankjewel, Ingrid. Mooi, Ingrid. Waar haal je toch iedere keer weer de inspiratie vandaan? Ik weet niet, van boven denk ik. Ja. Dat zal wel. Ja, we hebben je al eens vaker hier gehad. Ja. En het is altijd een lust voor het oor om te horen wat je op Dankjewel. papier zet. Is het voor jouzelf ook iedere keer weer zoiets... Oh, dit bekt wel lekker. Het is zo, ieder gedicht, en dat is niet om op te scheppen, maar elk gedicht schrijf ik binnen 4 minuten. Echt waar? Als ik over een gedicht moet nadenken, is het een slecht gedicht.
Ik denk dat niks zo gemakkelijk is als het schrijven van een moeilijk gedicht. Want dan kun je ook allemaal die woorden bij elkaar plakken dat niemand het begrijpt. En dan denkt iedereen, oh, dat is toch wel een fantastisch gedicht. Maar als je vraagt aan iemand, wat staat er nou? Ja, waar gaat het over? Wat ik belangrijk vind, is dat een gedicht een kern heeft, een boodschap, een gevoel vooral, een emotie. En om die emotie te verpakken in een klein aantal woorden, er zijn ook gedichten die langer zijn uiteraard, maar ik heb heel lang in de trompettergedichten geschreven en dan had ik maar een bepaalde plek. Dus dan moest ik me houden aan die lengte van een gedicht. En dan heb ik een beetje geleerd om op die manier alles te vertellen in een bepaalde vorm. Dat is een beetje ook hoe jij als dichter de dingen doet eigenlijk. En hoe je de wereld ziet en hoe je dat je uitdrukt in taal. Heeft het ook te maken met de mensen voor wie je die gedichten schrijft? Dus met jouw lezers? Nee, ik schrijf altijd vanuit mezelf. En ook voor jezelf? Ik schrijf omdat het moet. Ik heb zo'n drang. Als ik bijvoorbeeld een woord hoor wat ik mooi vind klinken, dan komt er bij mij gelijk een hele zin en nog een zin achteraan. En waar ik ook ben, dan pak ik mijn telefoon of dan pak ik een pen en papier en ik schrijf dan vervolgens een heel gedicht op. En dan heb ik een gevoel van oké, klaar. En binnen 4 minuten, ik denk dat heel veel mensen die heel jaloers zijn, die nog niet eens een Sinterklaasgedicht kunnen maken. Ja, weet je, het is gewoon een talent. Het is me gegeven en ik denk als ik mensen kan raken door een emotie te vertalen, emoties die veel mensen ook voelen, maar vaak niet onder woorden kunnen brengen, dan is mijn missie geslaagd. Ja, we zijn benieuwd naar het tweede gedicht wat je bij je hebt. Ja, oké. Waar gaat het over? Oh, moet ik dat nou gelijk doen? Oh, zeker. Oh. We zijn benieuwd naar het tweede gedicht. Wij denken, weet je, jullie kunnen kiezen. Ik heb een lang gedicht. Ja. En dat heet Brief aan mijn kinderen. Heb ik geschreven toen mijn kinderen afstudeerden. Wilde ik ze een missie meegeven voor hun verdere leven eigenlijk. En ik heb een gedicht, dat heb ik geschreven eigenlijk een beetje door de oorlog in Oekraïne geïnspireerd. Dus ja, willen jullie lang? Ik denk dat we moeten afsluiten met het lange gedicht en nu even nog dat andere gedicht. Want de wereld staat nu eenmaal in brand op dit moment. We kunnen de ogen daar niet voor sluiten. Nee, dat is ook zo. Dit gedicht is getiteld Hartverscheurend. Ergens klinkt een genadeloze klap. Een baby huilt. Hartverscheurend. Een kind schreeuwt. Een moeder zwijgt. Een vrouw, te oud voor verzet, zegt haar laatste gebed. Omdat ze weet dat ze het in deze strijd waarschijnlijk niet meer redt van de nabije dood. Het land trilt. Een vogel zingt. Een lentelied. En ziet onder zich de wereld branden, terwijl overige landen denken hem te straffen, die in zijn te lange leven nog nooit uit mededogen zijn hoofd heeft gebogen. De baby huilt, het kind schreeuwt, de moeder zwijgt. De oude vrouw bidt voor vrede, kan nergens heen en sterft alleen. In een paar zinnen neem je ons helemaal mee in de strijd die daar gestreden wordt. Ik vind het bijzonder knap. Ik vind het echt, toch? Ja, heel indrukwekkend. Een tijdje geleden ben je inderdaad bij ons geweest. Carmen zei het al. In 2024 heb je de bundel uitgebracht. Ik zal je niet langer zoeken. Ja. Dat ging over afscheid. Dat is een derde bundel geweest. Voordat we naar het laatste gedicht gaan, ben je met een nieuwe project bezig? Of? Nee, eigenlijk niet. Ik schrijf gewoon door. Ja. Er komt zoveel uit jouw hoofd. Ik heb er inmiddels, ik denk 1400, dus ik bedoel... Ik ga door, ik deel het op Facebook, op Insta en mensen die het leuk vinden, die kunnen het lezen. Ja, ik vind het prachtig. Dus, nou zou ik zeggen, we sluiten af met het lange gedicht. Het lange gedicht? Ja, zeker. Ja. Nou, ga ervoor zitten, hè? Ja. Lange gedicht. Een slokje water. Ik neem een slokje water en dan gaan we ervoor zitten. Brief aan mijn kinderen. Leef, mijn kind, leef. Begroet elke nieuwe dag.
Heet hem welkom en zit naast hem op het vroege uur in het roze zonnelicht. In de schaduw van een oude boom. Deel met hem je diepste droom. Buig je hoofd en voel de ochtendwind die je haren streelt. Ademloos je eerste gedachten deelt. Leef, mijn kind. Geef liefde. Respecteer degene die je tegenkomt op je levenspad. Heb eerbied voor de zon. Zij is de wieg van jouw bestaan, je oorsprong. Elke ademtocht die je neemt, elke zucht die je lichaam drinkt uit de beker die aarde heet, haar stralen die jou kusten, zij schijnen reeds eeuwen over ons en wachten op de kinderen die misschien ooit in jouw armen zullen rusten. Leef, mijn kind. Blijf trouw aan je verlangens. Koester je hoop en deel je passie. Deel een stukje van je hart met iedereen die je lief hebt en die jouw liefde geeft. Omdat je zeker weet dat je zonder liefde je leven niet overleeft. Leef, mijn kind. Neem de hand van hen die hulp nodig hebben, zonder te vragen, zonder te eisen, maar gewoon omdat je terugkrijgt wat je geeft met een lach. Ga niet overstag voor geld of gewin. Je zult zien dat rijkdom niet uit geld bestaat, maar in de kleine dingen van geluk die je beleeft en waarvan je telkens een glimlach achterlaat. Leef, mijn kind, geef elke dag een kans, want zonder ruimte en vrijheid kan de dag jou niet omarmen. En zul je belanden op een harteloze plek, vol genadeloze kilte, waar je je ziel nooit zult kunnen warmen aan de rust en de stilte die zij zo begeert. En waarin zij kan groeien als zij zich laaft aan het heldere water uit jouw levensbron. Leef, mijn kind, wees goed voor je lichaam, het beschermt je, zolang je erin woont. Zolang je het met respect beloont, zal het je passen als een oude jas, met steeds meer plekken van slijtage weliswaar, zo teer, zo oud, maar zo mateloos vertrouwd. Verwen jouw lichaam en jouw geest. Wees voorzichtig met hen. Ze zijn zo breekbaar. Houd ze op één lijn met elkaar en vergeet nooit dat hun balans samenhangt met jouw levenskans. Leef, mijn kind. Denk met liefde en eerbied aan je opa en oma. Ze gingen je voor. Hun kussen staan gebrandmerkt in je ziel. Hun lieve woordjes vlinderen om je heen. Zoals de zucht van de wind waarin hun laatste ademtocht verdween. Leef, mijn kind. Houd van ons, je ouders. We hebben je meer lief dan wie ook. Onze liefde werd jouw leven. Wij hielden je hand vast toen je kwetsbaar was en klein. Onze geest en warmte zullen voor altijd bij je zijn, nog lang nadat wij ons laatste woord gesproken hebben en onze laatste droom gedroomd. Leef, mijn kind. Leef je leven in liefde en in respect. In dankbaarheid, samen en met elkaar, met vrienden om je heen. En soms, in een stil ogenblik, even alleen, in de schaduw van een oude boom, op het vroege uur, in het roze zonnelicht van de nieuwe dag. En wees dankbaar dat je hem in vrijheid met een glimlach begroeten mag. Leef, mijn kind, leef. Liefs, mama. Nou, ik denk dat het heel erg mooi is en dat mensen zich hier echt in herkennen en mooie inspiratie. Precies. Dankjewel, en Ingrid. Een mooi begin van het voorjaar. Ja. Leef. We hebben de vasteland achter de rug en we gaan weer met fantastisch. goede moed het nieuwe jaar in. Graag Dankjewel. gedaan. Dankjewel. Dit was Midden-Limburg op zondag. We hebben genoten van alle mensen hier aan tafel. En heb jij nou een mooi verhaal te vertellen? Of kun je hier iets voordragen? Laat het ons weten en wellicht zit jij volgende week bij ons aan tafel. Tot volgende week. Deze uitzending wordt mede mogelijk gemaakt door Kampeerwinkel Roermond en EuroPC Roermond.